sigaretten gekocht van die daar. Ja, Kijk, sigaretjes. Maar ik zit aansteker om sigaretten te roken. Zal ik ze voor aansteken? Hé, is zo hè. Felix, kom. Meneer, vindt hij niet kunnen dat jij sigaretten aan zijn kinderen zijn geven, hè? Het is de laatste keer dat ik u wil zien, ja? Felix, kom, ja, moet Nee, ik wil sigaretten. Nee, je krijgt sigaretten als je mee naar binnen gaat. Als je braaf bent, krijg je sigaretten van mij. Allee, kom. Je hebt je sigaretten hier. Krijg je nog een sigaret als je nu braaf, als je niet meer weent, hè? Ja, Kom.